Ik was een heel jong knaapje, nog een flink brutaal maar dapper joch. Ging niet opzij en was voor niemand bang. Ging naar de juffrouw en ik zei, ik wil met jou, wil jij met mij? Voor straf stond ik 3 dagen op de gang. Ik leerde het niet af meneer, probeerde het dus telkens weer. Soms zat het mee en had ik wat geluk. Zo heb ik ook mijn vrouw ontmoet, ik herinner mij dat al te goed. Want ik zei meteen, wat vind ik jou een stuk. Zo heb ik ook mijn vrouw ontmoet, ik herinner mij dat al te goed. Want ik zei meteen, wat vind ik jou een stuk. Nu ben ik al een tijd getrouwd en echt het heeft me nooit berouwd. Maar flirten, ja, dat zit me in het bloed. De dames van kantoor meneer, die weten dat en elke keer dan weet ik echt niet waar ik kijken moet. En denk ik dan weer aan mijn vrouw, dan zeg ik ja, wat moet ik nou? Dat heeft me in het flirten wat beperkt. Maar wat niet weet, dat deert ook niet, dus doe ik haar ook geen verdriet. Ik zorg ervoor dat ze er niets van merkt. Maar wat niet weet, dat deert ook niet, dus doe ik haar ook geen verdriet. Ik zorg ervoor dat ze er niets van merkt. Ik denk nog hoe het vroeger was, aan het kleine jochie in de klas. Het flirten, ja, dat zat er vroeg al in. En jong geleerd is oud gedaan, daar helpt geen lieve moeder aan. Die schooljuffrouw, dat was slechts een begin. Ik sta als flutter goed bekend en dat is waar ik trots op ben. Maar gisteren is er toch iets misgegaan. Mevrouw ging er opeens vandoor met een collega van kantoor. En dat heeft toch echt wel pijn gedaan. Mevrouw ging er opeens vandoor met een collega van kantoor. Nu vraag ik u, waar dank ik dat toch aan?